Hoe moet je lijken om de aarde te veranderen? Wat moet je bezitten om de aarde te veranderen? Donker is die nacht. Kom mij voor als ik morgenster. Groot is hij daar als niemand zo zijn. Halleluja. Het is nog heel lang, maar ga niet lang als u. Prijs God zijn naam. Voorstel is heel lekker lang. Ik zie die broeken. Begin je op de los. Prijs God zijn naam. Maar ik wil vandaag praten. Ik heb zo'n thema gekregen van God af. You can run from the call, but not from the caller. Je kan er wat op weg hardlopen, wanneer die persoon die op belt. Toen kreeg een opdracht om naar Nineveh toe te gaan. Maar als er zijn we bij Nineveh, wij besteken we een pad te vat. En dan valt op zelf op die schap op pad naar Tarsus toe. Weet je dat? Hij gaat slaap gerassen onder die schap. Toen word je zeer. Dat is hier. Die is hier hoog. Die mannen beginnen loodjes trekken. Wat gaan die banaan? Ik moet voor weer bellen. Als bezig. Oh man. En dat is een man die me wat heb ik dan niet. Hij moet afkomen. Oh man. Ik word wel snel weten. Hij is een goeie met die bal. Jullie check om me. Maar die geheimers. Tarsus. Zijn deze woord. Als plek van zelfonderzoek. Ze moet je eens gaan onderzoeken. En je deze woord vanaf je plek van dierbraak. Onderzoek dierbraak, halleluja. Apostel, doe het bij je. Op de wacht. Als een makkelijk. Maar aan je wachtproces word je geprepared